Wethouder, de laatste begroting voor het einde van de coalitieperiode. Hè? Ja, de tijd vliegt. Gemeentebegroting 2026. De laatste begroting van deze bestuursperiode, dat klopt, Rob. Ja, en hoe voelt dat? Nou, eigenlijk toch wel een beetje vreemd. Wat ik net zeg, als je de tijd vliegt, dus als je plezier hebt in je werk, dan gaat de tijd snel. En dat betekent dat we nu in de laatste fase zitten van onze coalitieperiode met de laatste programmabegroting. Met nog steeds aanhakingspunten op dat coalitieakkoord op inhoud. Maar waarbij we ook in staat zijn, en daar zijn we heel blij mee als college, om een goed huishoudboekje over te dragen zoals u van ons gewend bent. Maar nu speciaal om richting de verkiezingen waarin dan een nieuwe gemeenteraad en een nieuw college in welke samenstelling dan ook kan kijken hoe ze de komende 4 jaar daarna met de stad aan de slag willen. Wij zijn in elk geval trots op niet alleen de financiële cijfers die we hier kunnen tonen, een goed huishoudboekje voor de lange termijn, maar ook op de inhoudelijke zaken die we bereikt hebben in deze bestuursperiode. Maar we stoppen nog niet met werken, we gaan gewoon nog keihard door tot ergens halverwege 2026. Nu wringt het een beetje als het gaat om de rijksmiddelen. Iedere keer is het weer wachten op of er een zwaard boven je hoofd hangt of niet. Ja, dat is heel goed dat je dat aansnijdt. Het stemt mij ook zeer ontevreden. En waar ik zeg, dan is dat natuurlijk het voltallige college. En wat nog erger is dat het eigenlijk nodig is, blijkbaar, dat op het VNG-congres, dat is het congres van de Vereniging van Nederlandse Gemeenten, om dat ook even uit te leggen voor de kijkers, is een motie aangenomen, unaniem door alle 342 gemeenten in Nederland, die zeggen, dit moet nu een keer stoppen. Wij willen gewoon structurele middelen voor de structurele taken die de gemeente, de overheid die dichtst bij de inwoner staat, elke dag klaar staat voor onze inwoners en ondernemers. Die moeten daar gewoon structureel zicht hebben op goede financiering. En nu gebeurt het elke keer incidenteel en dat is niet goed. Het vraagt eigenlijk om een structurele regering. Nou, dat is een prikkelende vraag waar ik heel prikkelend op zou kunnen antwoorden, maar dat doe ik maar even niet. Laat ik zeggen dat ook ik uitkijk naar de verkiezingen, de landelijke verkiezingen op 29 oktober van dit jaar. En ik ben eens benieuwd of het lukt aan de formerende partijen dat er binnen een half jaar een kabinet zit. Nu zijn er natuurlijk een aantal zaken die lopen, dus het ambitieniveau ligt hoog. Blijft dat hoog? Jazeker. Wij blijven in een hoog ambitieniveau vanaf dag 1 in deze bestuursperiode, tot en met dat wij het stokje over gaan dragen. Op 18 maart volgend jaar zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Dan zal daarna door wie dan ook worden geformeerd. Wij blijven doorwerken tot aan de laatste dag dat we het stokje netjes overdragen aan een nieuw college van BMW. En het is uiteindelijk aan de nieuwe gemeenteraad een nieuwe samenstelling om daarin te prioriteren, daarin te formeren. Maar laat ik het zo zeggen, wij stoppen niet op 17 maart. De inwoner heeft ons op een plek gezet via de gemeenteraad en daar gaan we mee door. En daarom ligt er ook nog steeds een ambitieuze programmabegroting 2026. Wat we wel zien, de meeste speerpunten en prioriteiten hebben we natuurlijk in de eerdere begrotingsjaren in deze bestuursperiode gepresenteerd. Maar we zitten niet stil. Nou, ik wens u heel veel succes bij het afronden van deze periode. Ja, dankjewel. En ik neem dat graag mee naar mijn collegeleden. En ik ben eens benieuwd, want we staan nu in de raadzaal. En hier vindt uiteindelijk het debat over de begroting plaats, als ik me niet vergis, op 13 november van dit jaar. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dan in deze zaal, de zaal van de democratie van de gemeenteraad, het debat over de laatste begroting van deze bestuursperiode gaat plaatsvinden. In ieder geval komen de bewoners van Roermond financieel wel goed vanaf. Ja, dat is een hele belangrijke slotconclusie van jou. Het is ons gelukt om in deze programmabegroting het laagste indexpercentage te kunnen hanteren van de afgelopen 8 tot 10 jaar. 3,5%, dat is nog steeds 3,5%. Maar dat is het laagste van de afgelopen jaren. En we houden de lasten voor onze inwoners zo laag als mogelijk. En dat is voor een gemiddeld huishouden in Roermond. Dus dat is hartstikke goed. Dat betekent dat je ongeveer als gemiddeld huishouden €2,50 per maand meer kwijt bent aan gemeentelijke lasten. Niet te verwarren met al die andere heffingen die staan op het BSGW-formulier. Want er zijn er ook een hele hoop van die niet van de gemeente zijn. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. En Onctime Roermond.